Goedemiddag allemaal, mijn naam is Ajazat en namens FXFlat heet ik iedereen welkom bij dit webinar. In dit webinar gaan we vandaag wederom samen met Tom Lassing en kijken naar een interessante analyse van een aandeel. Ditmaal een vrij klassiek tech aandeel. Ik ben zelf ook heel erg benieuwd. Zoals gebruikelijk gaan we even vooraf kort door naar de risicowaarschuwing. Het is hierbij belangrijk om te vermelden dat alles wat in het webinar wordt besproken geen handelsaanbeveling of beleggingsadvies is en alleen dient voor trainings- en informatieve doeleinden. U dient dus voor alle duidelijkheid zelf de beslissingen te nemen. Nou, dan gaan we door naar FXFlat. Voor degenen die daar nog niet bekend mee zijn, we zijn al meer dan 25 jaar actief als toonaangevende online broker met onder meer een top beoordeelde Nederlandstalige klantenservice. Qua rekeningen hebben we twee varianten. Eenmaal de tradingrekening en andermaal de beleggingsrekening. Kijken we kort naar de tradingrekening en bijbehorend MetaTrader handelsplatform. Hiermee kunt u dus daytraden, oftewel daghandelen in vrijwel alle mogelijke CFD's. Denk je bij bijvoorbeeld aan aandelen CFD's, futures, ETF's ook, maar ook vooral de Forex CFD's. En die zijn dus allemaal te handelen met 0 euro transactiekosten. U betaalt dus 0% commissies over de trades. Voor de rest is het voeren van zo'n tradingrekening volledig gratis en kosteloos. U heeft 0 euro aan beheerkosten en ook geen inactiviteitsfees of dergelijke. Nou, lijkt u zo'n rekening ook interessant, dan is die gemakkelijk online via de FXFlat website aan te vragen. Wat daarnaast nog vrij uitzonderlijk is en waar we ook heel erg trots op zijn bij FXFlat, dat is onze hoge depositogarantie tot maar liefst 1 miljoen euro voor de MetaTrader tradingrekeningen. Afsluitend hebben we ook nog eens de demo tradingrekening en hiermee kunt u dus 30 dagen lang gratis en vrijblijvend in kennis maken met het handelsplatform, oefenen met daytraden en bovendien ontvangt u hierbij ook nog eens gratis oefengeld en de real-time koersen. Nou, dan gaan we door naar de beleggingsrekening en bijbehorend online accountbeheer. Hiermee kunt u vooral wereldwijd beleggen op meer dan 135 beurzen in 33 landen wereldwijd. Vrijwel alle mogelijke effecten, denk hierbij bijvoorbeeld aan Nederlandse aandelen, opties, ETF's enzovoort vanaf 1,90 euro. Maar ook bijvoorbeeld de Amerikaanse aandelen, die zijn nog te beleggen vanaf 1 dollarcent per stuk. Nou, ook bij deze rekening geldt dat u geen beheerkosten heeft en dat het aanvragen van zo'n beleggingsrekening gemakkelijk online via de FXFlat website gaat. Wat verder nog handig kan zijn, dat is de mogelijkheid tot een depootoverdracht. Dus wilt u bijvoorbeeld de overstap maken van uw huidige broker naar FXFlat, dan kunt u op die manier gemakkelijk uw effectenportefeuille overdragen. Wat verder nog handig kan zijn, is de mogelijkheid tot het openen van een zakelijke beleggingsrekening. Als een van de weinige online brokers bieden we die mogelijkheid nog aan. Dus zult u ook genieten van de vele voordelen wat het met zich meebrengt, dan kunt u uiteraard bij ons terecht. Afsluitend hebben we ook nog eens de demo-beleggingsrekeningen in twee varianten. Eenmaal het Trader Workstation handelsplatform, die dus aan te vragen is via de website. En anderzijds de paper trading demo-rekening, die één op één hetzelfde uitziet als het online accountbeheer. En die krijgt u voor alle duidelijkheid bij het openen van een live beleggingsrekening. Nou, dat gezegd hebben, als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn tijdens het webinar, laat ze rust achter, dan pakken we die samen op. En dan gaan we door naar Tom. Goedemiddag Tom, welkom. Hoi Arash. Vandaag wederom een interessante analyse. Ik ben zelf ook heel erg benieuwd, dus laten we beginnen. Ja, dankjewel. Welkom iedereen, leuk dat jullie er zijn. Ik ga het vandaag hebben over een semiconductorbedrijf, een processormaker. En dit was, dus Intel, dat was natuurlijk de partij in de markt 5 jaar geleden. Intel, dan AMD en er waren nog andere partijen zoals een Nvidia, maar dat stelde niet zo heel veel voor toen. Wat is er misgegaan? Want Intel stelt nu verhoudingsgewijs niks meer voor. Het is echt, Nvidia is zo ongelooflijk veel groter geworden dan Intel dat je afvraagt wat is hier gebeurd. Nou, wat er in ieder geval gebeurde was dat Intel als marktleider te lui werd. Die dachten van ach ja, we hoeven er niet zoveel aan te doen. Maar de markt ontwikkelde zich door. Het is net zoals Nokia die te laat zich realiseerde dat de smartphone er kwam. Bij Intel was het feit dat artificial intelligence er kwam en dus nieuwe processors vroeg, nieuwe technieken vroeg. En veel te laat hadden ze door van oef, er is iets veranderd. Nou, we zien hier nu de site van Intel
En ook hier hebben ze het al over AI en dat ze die combinatie willen maken met AI en Intel. Ja, nou heel mooi, maar te laat. Dus dat gaan we zo ook zien, dat het ook echt te laat is. Dat betekent niet dat Intel nu over en uit is, verre van dat. Het is natuurlijk een groot bedrijf met een enorme omzet. Maar er zijn wel wat puntjes waar we op moeten letten. Een van de positieve dingen, want dat wil ik vooral ook brengen, is het feit dat die AI-toepassingen vragen om nieuwe computers. Zowel in de datacentra als op je bureaublad. En de nieuwe computers, die vraag, die neemt toe. We zien hetzelfde met smartphones. Ook daar, de nieuwe smartphones, die hebben AI-toepassingen. En dat vraagt dus om een nieuwe processor in het toestel. Hetzelfde met computers. Als je AI-toepassingen echt door wil voeren, daar je iets mee wil doen, meer dan alleen maar even ChatGPT gebruiken, dan is dat gewoon een website gebruiken. Maar als je echt met AI bezig wil gaan op je computer, ja, dan zal je toch een nieuwe computer moeten gaan kopen. En daar zit dan een AI-processor in, althans een processor die daar ook wat mee kan gaan doen. En dat is dan een situatie waar ook Intel van kan profiteren. Want in de computers zitten normaal gesproken of Intel of AMD-processoren. Terwijl Nvidia was vroeger veel meer de videokaartprocessor. Nou, die videokaart, ja, die is dan heel belangrijk geworden, maar Nvidia is het vooral geworden. Kijken we naar Intel, het bedrijf is nog altijd 127 miljard waard. Kijken we naar Nvidia, ja, dan praten we ergens anders over, want Nvidia is 2,86 biljoen waard. Dus dat is 2864 miljard. En we hebben net gezien dat Intel is 127 miljard. Dus dat is een gigantisch verschil. Bijna de helft, maar dan 1/20ste is het dan van Nvidia. Dus gigantisch. Terwijl bij Intel, als we bij de profiel gaan kijken, daar werken 130.000 mensen. Bij Nvidia, met die waardering die ze hebben, werken nog geen 30.000 mensen. Dus dat zijn allemaal zaken die voor Nvidia tellen. Want Nvidia per werknemer ongelooflijk veel meer waard. Dat betekent dus ook dat ze vrij duur zijn geworden. Als we kijken naar Nvidia, laatst heb ik Nvidia besproken, heb ik naar Intel gekeken, nu doen we het even andersom. We zien een pechratio 1,46. Kijken we naar Intel, de pechratio, ja, die is dan 0,54. Dus dat is voor over 5 jaar gezien, is dit aandeel zeer koopwaardig. Nou, dan gaan we terug eventjes kijken naar Intel. Een dividend van 1,67% en de target is, zo zeggen de analisten, 38,5. Nou, als we dan gaan kijken naar de laatste paar maanden, dan zien we dat het gigantisch omlaag is gegaan. Daar moet je gewoon wel rekening mee houden. De koers-winstverhouding 31. Kijk naar de statistiek. Dan zie je dat die koers-winstverhouding volgend jaar 28 is. Dus dat scheelt maar 3, van 31 naar 28. Als ik dus kijk naar die 5 jaar verwachting, dan zeggen analisten, ja, dan komt Intel echt wel terug. Dan is die pechratio bijzonder koopwaardig. Dus de beleggers hebben overdreven naar beneden toe. Dat is eigenlijk wat analisten ons nu zeggen. Daarmee zeg ik niet dat je ze nu moet kopen. Daar kom ik nog zo meteen aan toe. Maar dat is wel even van belang. Kijk naar profitability en management effectiveness. Die zijn nu waardeloos. Koers-winstverhouding van 31, ja, dan gaat het niet hard. Omzet 55 miljard. Kijken we bij de omzet van Nvidia, 80 miljard. Dus je ziet al dat Intel echt voorbij is gestreefd door Nvidia. Alleen de omzet is ietsje hoger en niet keer 20. Dus vandaar dat Nvidia aandeelhouders enorm vooruit zijn gerend. En ja, te ver misschien wel, terwijl Intel de andere kant te ver is overdreven. En beleggers zijn net kleuters, het is altijd overdrijving, dus dat moet je weten. Maar dat wil dus niet zeggen dat het snel goed komt. Als we gaan kijken, ik heb dan zelf nu Nvidia aandelen, omdat ik bij WH Self Invest een rekening heb waarbij ze de beste 8 Nasdaq aandelen kopen, dus daar hebben Nvidia dus in. Ja, goede aandelen blijven het heel lang goed doen, slechte aandelen blijven het heel lang slecht doen. Intel is een slecht aandeel voor de beleggers geweest, dan blijft dat lang slecht gaan. Nou, we zien hier een schuld van 52,5 miljard. Aan cash heeft Intel 21 miljard.
De boekwaarde is 24,89 en de vrije kasstroom is min 14,8 miljard. Dat zal dan mogelijk te maken hebben met belastingen die ze nog moeten betalen en dergelijke. De payout ratio van het dividend is 51% en we zien een short positie van bijna 2%. Nou, als we dat vergelijken met Nvidia, dan zien we dat de schuldpositie niet zo heel erg, maar Nvidia heeft een positieve kasstroom van 29 miljard. Heeft ook een payout ratio, maar dat is maar 0,94. Maar heeft dan ook een dividend yield van bijna niks. Dus dat is ook een ongelooflijk laag dividend. Maar Nvidia is 20 keer duurder, dus dat moet je hier realiseren. Dan eventjes naar de houders. Intel, wat zijn de houders? Ja, dat is Vanguard, BlackRock, State Street. Daar zijn ze weer, gewoon hun posities. En ja, dat is niet zo gek, want dit was gewoon een marktleider. Dit was een hoeksteen aandeel, maar voorbijgestreefd op een ongelofelijke manier door Nvidia. Kijken we naar de insider transacties, dan valt op dat er dus geen verkopen zijn, juist kooporders zijn er geweest. Zelfs al op een veel hoger niveau. Dus management is aan het kopen bij Intel. Positief teken, dat is heel goed. Maar gaan we kijken naar de analisten, dat zijn er heel veel. En die zijn behoorlijk negatiever geworden de laatste tijd. Van 1,34,90 dagen geleden naar 1,09 nu. En voor volgend jaar 2,24 is 1,94 geworden. Dus aanzienlijk negatiever dan dat ze 3 maanden geleden waren. Ook dat is van belang. Kijken we ook naar de financials. En dan zien we de omzet. Ja, die is fors teruggelopen van 2021 bijna zeg maar 79 miljard. Naar op een gegeven moment 2023 54,2 miljard. De laatste 12 maanden 55,2 miljard. Het is dus tot staan gebracht, de daling van de omzet. Zoals het er nu uitziet. Maar het is wel een enorme klap geweest. En ja, ik denk terecht, omdat ze het gewoon hebben laten lopen. Is dan Intel, de Nokia, dus helemaal weg? Nee, dat denk ik niet. Dat hoeft niet zo te zijn. Ik verwacht het ook niet. Maar ja, ze hebben echt wel wat steken laten vallen. Het feit dat je 130.000 mensen nodig hebt, daar waar Nvidia er nog geen 30.000 nodig heeft, zegt ook even iets over de bureaucratie die je dan wel blijkbaar in jouw onderneming hebt. Daar zal Intel echt aan moeten werken. Willen ze de winstcijfers van Nvidia gaan behalen. Dus ja, die kostenpost bij Intel, oud bedrijf, dure werknemers, daar zal echt wat aan gebeuren. Dus het is niet zo dat er rust is bij Intel. Er zal echt keihard moeten worden gewerkt om daar de zaak weer goed te krijgen. Nou, dan eventjes naar waar staan we voor wat koers. Ik ga even een lijntje trekken onder de bodems die we hier zien. Hij moet ietsje omlaag, maar je ziet hier een aantal bodems. Hier één en hier één. Die lagen op dit niveau rond de 25. We zijn nu rond de 30. En dat is dus eigenlijk een te ver stoploss. Dan heb je al een stevig verlies. Maar het is wel een bodem die stevig is. Hij is al 3 keer getest. We zien dat we een enorme daling hebben gehad de laatste tijd. En dat we nu bij die 29 bodem hebben gevonden. Dus als je zou kopen, dan zou ik zeggen 28,5, daar zou ik dan de stop losleggen. De vraag is als je zou kopen. Ik zou nu nog niet kopen. Waarom niet? Ja, je ziet die daling, je ziet die is tot staan gebracht. Maar we zien ook dat de indicatoren nog naar beneden gaan. Ik zou graag, voordat ik dit aandeel wil hebben, en ik vind het een interessant bedrijf en het pechratio is interessant. Ik zou graag eerst de bevestiging willen zien dat het momentum verandert. We zagen hier ook zo'n punt van oké, dan zie je hier de tricks weer positief worden. En hier zie je ook in de MA, dat is dan wel de 1226. Maar je ziet hier ook dan een indicator die zegt, oh, het zou weer even positief kunnen worden. En dan duurt het nog heel lang voordat er echt iets gaat gebeuren. Stel je nou voor dat dit de bodem is, dan is de vraag, wanneer gaat hij dan omhoog? Dat de bodem kan zijn, prima, daar kan ik ermee vinden als je dat zegt. Geen punt. Maar ik zie dan liever dat hij de bodem weer verlaat en dat hij omhoog gaat. Dat zou ik afwachten. Dus ik zou daar hier heel voorzichtig zijn van wanneer stap je in. Ik vind het echt te vroeg om dat nu te doen. Ook voor bijvoorbeeld als je in meerdere
tranches zou kopen, dan heb ik zoiets van, ja, dan nog zou ik nu even wachten. We zijn al een paar dagen aan het hikken rond die 29. Ik zou dat niet doen. Is dan Nvidia interessanter? Ja, maar ook heel veel duurder. Ik heb Nvidia dus nu in portefeuille omdat het in een bepaalde strategie past, namelijk de strategie koop de winnaars. Als je die strategie niet zoekt, als je bijvoorbeeld, wat ik privé veel meer doe, is koop degene die achter zijn gebleven, want die hebben zo'n enorme kans om weer terug te komen. Ja, dan moet je Intel hebben van die twee. En dus voor de lange termijn, dan denk ik, ja, dan heb je meer aan Intel dan aan Nvidia. Want Nvidia is voor de 5 jaar, als je kijkt, is die te duur. Het is bijna niet vol te houden. In die momentum strategie van mij, dan kijk je iedere maand, is het nog steeds de winnaar. En als dat niet zo is, gaat hij er weer uit. Dus dat is een hele korte horizon waar je dan mee werkt. Ga je werken voor zo'n bodemvisstrategie, dan doe je dat voor de lange termijn. Dan ga je niet iedere maand kijken hoe of wat. Maar in dat geval eerst wachten tot dat momentum verandert. Aras, zijn er vragen? Duidelijk verhaal, Tom. Er zijn geen vragen. Oké, nou, ik heb deze aandelen dus zelf niet. Laat het duidelijk zijn. Intel heb ik niet. Nvidia wel. Ik ga volgende week even een verandering toepassen. Ik heb namelijk op dinsdag hier een elektricien die eindelijk mijn elektriciteit in mijn kantoor gaat aanpakken. Ik heb heel veel stroomstoringen gehad, waardoor ik van de winter ook op een andere plek heb moeten werken. Daar wordt nu wat aan gedaan. De elektricien heeft eindelijk tijd. Dus op dinsdag kan ik niet. De webinar hebben we verplaatst naar maandag om 11 uur. Nou is het zo dat ieder webinar wordt ook opgenomen en komt uiteindelijk op het Beursbox YouTube kanaal. Dat is dan meestal een paar dagen later. Dus zou je maandag om 11 uur niet kunnen, geen nood. Het komt ook op het Beursbox videokanaal. Het andere webinar kan niet op woensdag, maar dat doen we op vrijdag. Dus dan vrijdag om 12:30 zijn we er ook weer. Aras, dan is hij nu voor jou. Nou, geweldig Tom, hartstikke bedankt. Een uiterst interessante webinar en uiteraard ook iedereen bedankt voor zijn aanwezigheid. Als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn, dan zijn we te bereiken middels onze klantenservice telefoonnummer of een e-mail sturen naar service@fxflat.com kan ook. Dan wens ik tot slot iedereen namens FXFlat nog een prettige middag verder en tot het volgende webinar. Tot ziens.